Wat we vandaag 1 april hier gaan doen is een beetje feest vieren. En we gaan ook een soort lintje doorknippen met Ahmed Badout, de voorzitter van de bestuurscommissie in Nieuw-West. Maar voorafgaande aan de feestelijkheden gaan we ook met elkaar in gesprek. En vooral over hoe we nou die lokale economie, want Nieuw-West is eigenlijk gewoon ook een economie. Het is niet alleen een samenleving en een stadsdeel, maar het is ook een economie. Hoe we die nu wat socialer kunnen inrichten. Het begint met respect, maar ook met de vraag, wat kan ik voor jou betekenen? Mijn naam is Gus van Oppen en ik ben architect van het gebouw. Dus ik heb met Stichting Samenwonen en Samenleven, Elisabeth Boersma van Plan B en Rob van Dijk, de landschapsarchitect, hebben wij de plannen gemaakt de afgelopen 2,5 jaar om het gebouw te transformeren van een echte schoolfunctie naar wat er nu is, gewoon echt een huis van de wijk. U bent hier, hartstikke goed. Ik zal je eens even kort mezelf voorstellen. Mijn naam is Peter Scholten. Het doel van vandaag is dat we echt iets, dat we tot een soort concreet plan komen. Ik ben Daniel de Vet. Ik heb ook in het bestuur gezeten van Samenwonen, Samenleven. En waar ik heel veel energie in zou gaan steken, is het sluiten van allianties. Voorkomen dat Rudy Paré en ook de stichting Samenwonen, Samenleven een eiland blijft. Dat je met het MKB hier in de omgeving allianties moet sluiten als het gaat om werkgelegenheid. Op het moment dat hier steeds meer groepen in de buurt komen worden met hogere inkomens, zorg dan dat die groepen in dit gebouw gaan komen. Heeft iemand daar ervaring mee? Kun je daarover vertellen? En het is vaak gewoon met mensen in gesprek gaan en overeenkomsten zoeken. Waar kan ik een bedrijf mee helpen en waar kunnen zij mij mee helpen? Mijn naam is Margot Lutters. Als je de dialoog opzoekt met partners en partijen. Hey, er zijn studenten die willen een ruilwinkel starten voor mensen die bijvoorbeeld weinig geld hebben. En zo zie je, als je heel erg naar een andere manier naar je werk gaat kijken, dat er een hele nieuwe werkelijkheid kan ontstaan. En ik zie hier met trots wat ik hier bij de Parea zie groeien. Echt een hele mooie community. Ik zie mensen die er keihard voor knokken. Ik zie vrijwilligers die keihard werken. Maar wat ik niet zie, onvoldoende zie, ook hand in eigen boezem, is dat ze echt de verbinding met elkaar zoeken. Dat wij veel meer moeten gaan zoeken naar platforms, naar faciliteren van samenwerking. Ik zou het zo ongelooflijk leuk vinden als het lukt de komende jaren om hier het imago en het cachet ook echt te geven dat het flitsend wordt. De kracht van deze wijk is vooral denk ik om te zoeken naar waar zit de kracht, waar zit de creativiteit bij mensen. Is er iemand in de zaal die hier iets over wil zeggen over de rol van de gemeente? Wat ik het allerbelangrijkste vind is de gemeente aanspreken als opdracht te geven. Omdat er is misschien wel heel weinig geld om te subsidiëren, maar wij willen ook wel niet geen subsidie in die zin. Wat wij willen is opdracht. Hallo, ik ben Nathan Roosma. Ik kom uit Utrecht en ik ga het nu even hebben over geld zonder de wijk en over coöperatieven. Ik zei, de traditionele welvaartswerkers hebben hun kans gehad. Als ik een simpele MKB-ondernemer op de hoek van de straat zie, en er staan hangjongeren, want ik woonde daar boven in de flat, die schopt ze, als het moet, gewoon weg. Dat is ook niet dé oplossing, maar heeft in ieder geval belang dat het wordt aangepakt en het probleem wordt opgelost. Die belangen die worden door onze maatschappij vaak als vies gezien, commercieel. Wat vinden we hiervan? Zijn we geïnspireerd? Gaan we morgen ook beginnen? Goed. Nou hebben we iemand van de gemeente Amsterdam in ons midden. Inmiddels helemaal achteraan gaan staan. Maar ik weet je toch te vinden. De overheid is natuurlijk een kostenkans voor de samenleving. En geld wordt nog altijd verdiend in het MKB. Daar zijn ook de banen. En ik denk dat je daar toch meer naar moet kijken dan naar de overheid. Ze komen vaak binnen met een vraag. Ze hebben een probleem, armoede. Woontoeslag, huurtoeslag, noem het maar. En wij stellen een wedervraag van oké, we helpen je, maar wat kun je voor ons betekenen? En op die manier benutten we het talent van mensen. En als ze ambitie hebben, maken we met hen een persoonlijk ontwikkelingsplan. Als je in jezelf investeert, dan kun je ook wat meer betekenis zijn voor de ander. De wederkerigheid kan ook een taalles zijn, of een computerles, of je thuisadministratie. Dan denk ik ongeveer 10 keer het woord stroperigheid voorbij horen komen. En dan gaat het dus altijd over overheden, over procedures, over bureaucratie. Ik wil eigenlijk wel zeggen, maatschappelijke organisaties kunnen er ook wat van.
Waar kunnen we maandag mee aan de gang? Ik zou maandag inderdaad gaan kijken van hoe kan je de allianties vormen om dat maatschappelijk vastgoed ook een eigendom te verwerven. Dus je hoeft niet altijd eigenaar te zijn om toch zo naar vastgoed te kijken. Lieve, lieve, lieve Hans. Ik ken je nu een tijdje en ik ben echt diep geroerd en diep geraakt door de tomeloze inzet en manier van werken. Jouw karakter, hoe je dan doet. Als mensen actief worden in de eterij verkoopt ook eten, dat levert weer middelen op en daarvoor kan je weer dingen doen. Hetzelfde. Het is echt typisch een project wat gewoon door samenwerking en doordat iedereen zich inzet voor een gezamenlijk doel, dan krijg je zoiets als dit. Dus de vrijwilligers zijn in deze organisatie, die dragen de organisatie, daar gaat het om. Zonder vrijwilligers zijn we nergens. En inmiddels hebben we 3 sociale ondernemingen in opbouw. Nou, een ander ding wat we ook hebben gedaan is dat we hebben geprobeerd om het netwerk rondom de Rue Paré groter te maken. Wie is nou eigenlijk de eigenaar van de Rue Paré? Nou, eigenlijk zijn we dat allemaal. Goedemiddag, dames en heren. Het pionieren en verbinden, wat wij ook in ons bestuursakkoord hebben, dat is dit. Dit is pionieren en verbinden. En nu, vrijwilligers. Ja, 1, 2, 3. Dank u wel.